Ik vond het goed maar een koude dag. Dat kwam van rekening van de wien. En dat zal uiteindelijk ik zou blijven joen en morgen. Maar laat ik het op een richtje zetten. Joen en vannacht. We hebben het over een protte bewolking. Kans op het lichte sneeuw. Met name in het waardgebied en het noordelijke pad van de provincie. En natuurlijk die waskoging van Gledens. Temperaturen 0 en -2 op de meeste plekken. Dus lichte frost. En dan die koude wien uit het zuiden en zuidwesten mooi. Matig en krachtig. Ja, morgen. Nou, met Wittendijk mooi op een nieuwe protte bewolking. Ja, misschien hier en daar wat zinnen, maar dat zou dan in het eerste pad van de maand wezen maken. En er valt nog wat lichte sneeuw, met name in het kust- en waardgebied. En we hebben toen temperaturen om het bij het vriespunt steeds met 0 graden en +1. Op de eilanden 2 of 3 graden in de plus. En de wind nog altijd een koud onvervelend. En die komt uit zuidelijke richting wij. En die is matig en krachtig. En dan is het wachten op die Taiwan-ongeval. Het echte Taiwan. Nou, dat begint dan letter in de middag of maandjoen. Maar sneeuw letter ook in IJssel en Rijn. En als je wat plannen wil van maandjoen, hou rekening met dit minderwaar en de oerlijst van het verkeer. En als we dan het fruitsjog dus daalt zetten, dan komt een tonsje, een vrete sneuntje in, maar betiden Rijn, tonsje nog meer droeg, misschien nog wel even wat zinnen, 4 of 5 graden, maar vrete sneeuw, rinnen die temperaturen op, wat het kan sneeuw wel zo'n of 8 graden worden. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.